De Louter-ondernemer Henk van den Borg had concrete plan lanceerd voor de bouw van een nieuw Cambuurstadion. Van den Borg wil op het Jerdere Philipsterrein bij het WTC Expo voor dik 60 miljoen euro een multifunctioneel stadion bouwen van 34.000 toeschouwers. Hier zat ik al investeerders van te hebben. De politie had nog geen tips gekregen hoe de Bronstichting dit weekend in Droegeham. Bij een echtpaar watergevel van haar een huis in de bron stutsen en Jerdere water al een route insmitten. Ze wilden bewennen zoals de politie had geen idee waar de dieren is binnen. Oud-Heerenveen-trainer Ron Jans is ontslaan als trainer van Standard Luik. De Belgische voetbalclub verleer van de laatste 6 wedstrijden de 5. Jans, die 2 seizoenen naast de Heerenveen trainen, is de wol in slagen om een goede relatie op te bouwen met onder andere de spelers, maar boekte geen succes. Het gemeentehuis van Tietjerkstad deel in Burgum is weer helemaal vrij van papiervisjes. De bisjes fretten papier aan. Daarom binnen alle kamers oprommen en benevelen met een bestrijdingsmiddel. En alle dozen met belangrijke archiefstukken binnen bestraald. Er is de aanronde 2 weken geen papiervisje meer van. Joen en vannacht is nog wat ruim, maar later wordt het droog. De temperatuur leidt om de 10 graden in. Morgen meest beroende loft, maar het blijft droog. Het wordt dan zo'n 15 graden.